is een onderwerp waar al jaren over gesproken wordt, maar waarvan niet iedereen precies duidelijk heeft wat het is en hoe belangrijk het is voor Curaçao, de Curaçaose e-gaming. We spreken met mevrouw Angelique Snel-Guttenberg. Welkom. Curaçaose e-gaming, hoe groot is dat? Hoe belangrijk is dat voor Curaçao? De e-gaming is heel belangrijk voor Curaçao. Het heeft een enorm potentieel. Zeker op dit moment met alle technologische ontwikkelingen waar de wereld mee bezig is. Dat maakt het voor ons eigenlijk stukken makkelijker om het nog groter te maken. Mensen kunnen het niet aanraken. Hè? Ze zien het niet zozeer op Curaçao. Hoe kunt u aangeven, hè, de reikwijdte voor de wereld? Nou, het Curaçao e-gaming is overal op de wereld. Laat me het zo zeggen, het is een prachtig product. Het is, wat wij aanbieden zijn eigenlijk sublicenties, zeg maar. Wat is dat? Dat is de mogelijkheid om onder mijn hoofdlicentie van Curaçao e-gaming, zeg maar, online casino-spelen aan te bieden, zeg maar, in gebieden waar dat toegestaan is. En dat maakt het een enorm interessant en apart product, wat helaas hier niet zeg maar, te verkopen is, maar wel op de internationale markt. Ja. En die internationale markt, nou, we hadden het er net al over. Het is geen geheim dat er ook verhalen over de e-gaming ontstaan, hè, die minder positief zijn. Daarom hebben jullie als brancheorganisatie een gedragscode opgesteld. Wat houdt die gedragscode in? Oscar, wij werken in principe al langer met gedragscodes. Dat hebben wij al. Wat we nu hebben gedaan, we hebben het eigenlijk officieel gepubliceerd. Ook naar aanleiding van de huidige ontwikkelingen in de wereld, wat er allemaal gebeurt rondom Rusland en Oekraïne, ja, was het voor ons heel belangrijk om dat versneld zeg maar, te publiceren en om daarmee een statement te maken dat wij dat nu echt serieus implementeren, zeg maar. Dus het is eigenlijk het vastleggen naar het publiek toe van nu is dit echt zo. Ondanks dat wij continu heel voorzichtig zijn en daar ook mee bezig zijn. Daar kan ik enkele voorbeelden van geven. Ja, we krijgen eigenlijk te maken met de meest bizarre structuren die men wil neerzetten of implementeren op Curaçao. Laten we maar pakken bijvoorbeeld het fronten. Ja. Wat is fronten? Fronten is, jij zet een structuur neer. Jij wil niet dat ik weet dat jij degene bent erachter. En jij schuift naar voren Pietje Puk. Ja. En die gaat dan doen alsof die zeg maar een gaming, een online casino wil opzetten. Nou, dat zijn bijvoorbeeld structuren die wij absoluut niet veranderen. Of veranderen, willen accepteren, nee. Zeg maar. Ja, en daar kijken we dus ook heel goed naar. Dat weren wij eigenlijk. Want dat geeft het een slechte naam. Als mensen hier dus komen met eigenlijk oneigenlijke bedoelingen. Als mensen hier komen met oneigenlijke bedoelingen. En dat is ons taak, zeg maar, als toezichthouder, om toe te zien, ja, dat die markt, zeg maar, een schone markt blijft. Ja, en dat moeten wij eigenlijk doen met z'n allen hier op het eiland. Juist omdat we zeggen dat het zo'n ontastbaar geheel is. Ondanks dat is het wel te controleren en wel te reguleren en wel in de gaten te houden. En moet de branche dat zelf doen of zit er ook nog een rol van de overheid bij? In principe de afgelopen jaren hebben we het allemaal zelf gedaan. Maar natuurlijk zit er een hele grote rol voor de overheid. Kijk, de overheid is er eigenlijk om werkgelegenheid te creëren. Om toe te zien dat de business in stand blijft. Om te zien dat de gaming niet weggaat hier. Om te luisteren naar ons wat we meemaken. En wij ook naar de overheid van wat zij willen. Dus de overheid heeft een ontzettend belangrijke rol in het geheel. Alleen, ik denk dat we elkaar nog tegen moeten komen. Ja. En in die zin is dit ook, zo'n publicatie van zo'n gedragscode, hoewel die al eerder gebruikt werd, een manier om te laten zien, hey, dit zijn we, dit is belangrijk, dit vinden wij belangrijk en hier moeten we samen aan werken.
Dat zeker zo. Gewoon ook om met z'n allen op één lijn te komen, zeg maar. Voor ons is dit gewoon heel duidelijk. Er is een internationale oproep geweest met sancties tegen Rusland. Dit is ons manier van Curaçao e-gaming om aan te geven dat wij daar gehoor aan hebben gegeven. En dat wij dat ook gewoon uitvoeren om buiten de deur te houden wat we niet binnen willen hebben. En dat is belangrijk. Dat is heel belangrijk.